Dus dan de maaltijden, het doosje binnenbrengen in de keuken en indien nodig in de koelkast zetten. Iedere klant wil dat niet zo graag, dat die vreemde meneer met die maaltijden in de koelkast kijkt, maar er zijn dus adressen waar ik het wel doe. Waar we moeten op letten is, ten eerste hebben we 2 mappen. 1 map met in en 1 map met uit. Dus de nieuwe formulieren die worden afgegeven, die zitten in de map uit. De formulieren die ik moet innemen, die neem ik in en die steek ik in de map in. En zodoende is er dan weer een nieuw formulier waar de bestelling op staat voor de komende 14 dagen is het dan. Het is niet voor de week erop, maar voor 2 weken later. Dus dan is het ook wel nodig om af en toe een beetje de zaak in de gaten te houden. Wat betreft als je dus even in de koeling kijkt, als je denkt als het nodig is, of er veel of te veel maaltijden staan, dat is een teken dat ze niet allemaal opgebruikt worden, wat overigens niet vaak voorkomt, maar toch af en toe. En of de mensen ook gezond zijn als je er komt. In zoverre dat ze geen problemen hebben op dat moment. Maar ja, dat is een momentopname en dan kan het wel eens gebeuren dat je op kantoor de mededeling moet doen van zorg er eens voor dat er een dokter langskomt, of een verpleegster, de thuiszorg. En dat hoort er dan allemaal bij. Dat is altijd gemakkelijk. Maar vanmorgen zat ik er wel een beetje mee, want ik ben net thuis. Ja, Ik dacht, ik dacht die weg geweest, hè? Ik was niet op de hoogte hoor. Dat je, nee, ik heb gisteravond nog gebeld. Maar dan had ik toch het verkeerde natuurlijk. Ja. Want ja, ik kan alleen wat hebben van de zorg. Dus zodoende, ja, ze zei dat doen wij eigenlijk dat niet. Maar seks en we zorgen dat het morgen in orde komt. Ja, daarom ook. Dus bij toeval kwam het in orde. Toevallig belde je God, ik dacht, ja hoor, ze moeten nog komen. Ja. Ja, mooi. En makkelijk vind je het. En vind je het makkelijk om dat zo te doen? Ja. Ja? Zo, omdat u best vaak dingen moet doen? Je moet altijd boodschappen en je moet steeds maar, ja. En dan ga je erom, ja, dan kan je een beetje hier op je eentje gaan eten. Ja, en je bent ook geen 70 meer, hè? En je kunt een kerkenkrantje gelezen. Hij kon niet geloven dat hij toen zei. Dat gelooft niemand. Ik was, de vorige keer was ik ook voor te prikken. In het ziekenhuis. Toen zegt die zuster, dat kan niet. Ja, zeg, geloof er niks van. Ik zou me op zijn blije feest slaan. En ik ben hier de meester of niet soms. Je weet wel waar ze heen gaan. En hij is onvoldoende, dus waar gaat het ook om? Ik meng me toch weer.